Ik joeg het de brandwacht nog onder het blussen de vierde dag op Riegen en daarmee is het een van de grootste branden van Friesland. Nou, qua inzet van een compagnie, dat komt wel eens vaker voor. Alleen zoveel dagen achtereen, dat is de laatste jaren nog niet gebeurd. En waar zit dat in, dat het dagen wordt? Nou, dat zit erin dat het een heel groot pand is, wat gedeeltelijk ingestort is. Dus wij kunnen niet op alle plekken komen. En heel veel branden zitten ook gewoon onder dakdelen. Dus daar komt ook geen water bij als we het erop gooien. En er moet echt een sloopbedrijf gewoon naar die branden toe, voordat wij erbij kunnen met ons water. 140 brandwachtmensen binnen inzet vanuit de hele regio. Boetenpost wie er als eerste bij. De korpsen wisselen elkaar aan, maar dan nog binnen het drege dagen. Dagen ben vrij slopend momenteel. Het ik had tolwoorden staan. We hadden van Weens op Toonsje houden er tolwoorden staan en vannacht houden ik wel zo'n 8 woorden staan. Dus ik ben vrij slopend. Omdat het vakantie is, komt het wel op dezelfde mensen aan. Het is nog net zo dat de maximum inzet dien is, maar volle meer moet er nou net bij komen. We gingen nu inmelden of aanmelden dat wij waarom zo ik zei. Ja, toen kregen we nog aanmelden dat er een keeltje in de put zit. Dus die hadden we vanmorgen ook nog even uithalen. Dus ja, het moet er even, komt er even bij. Zo het sliepen hij even net deze week? Nee, ik heb juist 3 uur geslapen en voor de rest nog net. Dus maar allemaal even deze tegen man. Materiaal wat op de kazerne terugkomt moet weer schoongemaakt worden en gecontroleerd worden en hier en daar ook gerepareerd worden. Dus niet alleen op de incidentlocatie wordt gewerkt, maar ook op heel veel kazernes eromheen om alles weer op orde te krijgen, zodat we weer klaar zijn voor het volgende incident. Het pad van het fabriek dat net verlengd bij de brand is het inspecteerd. Het zucht er nou uit dat het siersmakerij in redelijke staat is, maar Hildal wist dat nooit skimmarts en testen. En dit weekend wordt daar een begin maken.